Ander voer voor de koeien. Helpt dat de stikstofuitstoot terugbrengen? Een melkveehouder in Oostburg doet mee aan een experiment. We hebben hier 2 opvolgers op bedrijf, dus daar moet wel een toekomst voor zijn. En verder in deze uitzending. Prinses Beatrix op bezoek in Middelburg. En eilanden opgespoten voor vogels. Goedenavond. Ondanks dat het kabinet de stikstofplannen van Johan Remkes overneemt en op de rem trapt, zullen veel boeren er uiteindelijk toch aan moeten geloven. Minder stikstof uitstoten. Het bezorgt ze hoofdbrekens. De Wageningen Universiteit denkt dat ander voer kan helpen. Een melkveebedrijf in Oostburg doet mee aan een onderzoek van de universiteit. Een van de manieren waarop melkveehouders mogelijk stikstofuitstoot terug kunnen brengen is door hun koeien minder eiwitrijk voedsel te geven. De Universiteit Wageningen doet daar momenteel onderzoek naar. In het onderzoek streven we ernaar om minder eiwit in het rantsoen te hebben, zodat we uiteindelijk de ammoniakemissie van de veestapel op die bedrijven en dus ook inspiratie hebben hoe dat in Nederland te verlagen. En minder ammoniak betekent minder stikstofuitstoot? Minder ammoniak betekent minder stikstofuitstoot en minder stikstof wat op natuurgebieden kan vallen. Ja. Die ammoniak zit in de mest en urine van de koeien. De Herenhoeve in Oostburg is een van de melkveehouders die meewerkt aan het onderzoek. Daar merken ze dat andere voeding vooralsnog geen invloed heeft op de hoeveelheid melk die wordt geproduceerd. De productie blijft gewoon op peil. Gehaltes zijn wel licht hoger dan de afgelopen jaren. Dus er zit meer vet en meer eiwit in de melk. Maar qua productie zijn ze eigenlijk gelijk. Ja. Is dat goed, meer vet in de melk? Of? Ja, daar word je op uitbetaald. Dus dat is de lekkere bestanddelen van de melk als het ware. Het vet en eiwit. In Oostburg moeten boeren hun stikstof vooralsnog met 70% verminderen. Minder eiwitrijk voedsel kan daarbij helpen, zegt De Haan. Nou, gemiddeld in Nederland hadden we in 2020 167 gram ruw eiwit in het rantsoen. We streven ernaar in het project 155 te dalen. Nou, dat is 12 gram. Dat zou grofweg 12% ruw eiwitdaling zijn. Nou, en dat is niet 70%. Alleen met voeding ga je die 70% niet halen. Het halen van de stikstofdoelen kan eigenlijk alleen door nieuwe emissiearme stallen neer te zetten. Maar dat is iets wat ze in Oostburg niet kunnen betalen. Als je op hetzelfde aantal koeien blijft kijken, dus dat we zitten nu op 100 koeien, als we een nieuwe stal zouden moeten bouwen voor 100 koeien met al die emissiebeperkende maatregelen, dan zou het niet uit kunnen. Nee. Maak je je zorgen? Toch wel een klein beetje, ja. Als je kijkt naar de toekomst, we hebben hier 2 opvolgers op bedrijf, dus daar moet wel een toekomst voor zijn. De provincie Zeeland werkt aan plannen om aan de stikstofdoelstellingen te kunnen voldoen. In Oostburg hopen ze dat dat ook betekent dat zij hun stikstofuitstoot iets minder hard hoeven terug te brengen. We moeten eerst afwachten in hoeverre dat plaatje echt doorkomt. Maar als die 70% reductie blijft, dan wordt het spannend. Ja. Volgend jaar juli komt de provincie met haar plannen om aan de stikstofdoelen te voldoen. Tot die tijd wachten ze in Oostburg in spanning af. Koninklijk bezoek in de provincie. Prinses Beatrix was in Middelburg. Daar werd vandaag gevierd dat er al 40 jaar For Freedoms Awards worden uitgereikt. Ja, we stonden goed voor de foto's. En weinig publiek staat eigenlijk versteld van of ze zo op de foto hebben. Ja, ik heb een paar mooie foto's. Ja. Hoe was het om haar te zien? Ja, leuk natuurlijk. Ja, Koningshuis vind ik altijd leuk om bij te zijn, als ze vooral in Middelburg komen. In de Koorkerk in Middelburg was in 1982 de eerste uitreiking van de For Freedoms Awards. De prijzen gaan naar mensen die zich inzetten voor de 4 vrijheden die president Roosevelt benoemde in 1941. De uitreiking van de awards is om en om in Middelburg en New York. Een grappig feitje is dat Beatrix' moeder, Juliana, 40 jaar geleden op die allereerste uitreiking de International For Freedoms Award won. Ze kreeg de prijs omdat ze haar manier van regeren liet beïnvloeden door de 4 vrijheden. Middelburg voert een messenverbod in. Die maatregel volgt op een reeks steekincidenten waarbij jongeren betrokken waren. De gemeente heeft vandaag een plan gepresenteerd om het messengeweld onder jongeren tegen te gaan. Naast het verbod wordt onder meer ingezet op voorlichting en een extra jongerenwerker. Het is de week van de veiligheid. En dus werden kinderen van basisschool De Lispeltuut in Oostkapelle verrast met een brandoefening. We hebben rookontwikkeling buiten. Kunnen jullie komen? Ik schrok wel een beetje toen ineens het alarm afging, want het was niet tegen ons gezegd. Maar ja, toen zag ik wel dat het niet erg was.
Ik dacht eerst dat het echt was, maar de meester was niet in paniek. Dus toen dacht ik van, oh, het zal wel niet echt zijn. Dus toen liepen we gewoon rustig naar buiten. En eenmaal buiten mochten de kinderen zelf de brand blussen. De brandweer is tevreden over de evacuatie. De taakverdeling was goed geregeld hier zo. Ze wisten wat ze moeten doen. Dus allemaal is het rustig verlopen, de evacuatie. Dus dat was allemaal goed. Ja. Op de Hoge Platen, een zandbank voor Hoofdplaat in de Westerschelde, komt meer ruimte voor vogels om te broeden. Met 200.000 kuub zand wordt de plek zo opgehoogd dat er een kunstmatig eiland ontstaat waar de vogels terecht kunnen. Dit is een tweede eiland, vooral bedoeld voor dwergsterns die hier in de buurt kunnen fourageren. We weten dat ze hier hun voedsel zoeken. En dat is lekker dichtbij en hoe dichterbij, hoe beter kans op broedsucces. Vandaag mocht gedeputeerde Anita Pijpelink een kijkje nemen en symbolisch een zak schelpen storten. De provincie investeert 2,5 miljoen euro in het project. Voor aannemer Boskalis is het een speciale klus. Omdat je alles per schip moet aanvoeren. Je hebt te maken met slechte ondergrond. Dus dat zijn wel specialistische klussen dit. Er wordt 2 weken lang dag en nacht aan gewerkt. Het wordt een kunstwerk van 5 diersoorten die hier een beetje vanuit de natuur voorkomen. Een vleermuis, een libelle, een kikker, een pad en een egel. Dat valt nog niet mee. Dieren uitzagen met een kettingzaag. Maar Peter Verlaan doet dit al vele jaren. De kastanjeboom is dood, maar weghalen vonden ze zonde. Daarom een tweede leven voor de boom in het Molenwaterpark in Middelburg. Als kunstwerk. Komende zondag is hij terug van weg geweest. De strandcross op het strand bij de boulevard in Vlissingen. 2 edities werden afgelast door de coronacrisis. Dus de organisatie, de coureurs en ongetwijfeld ook de fans kunnen niet wachten. De afgelopen 2 jaar was dit beeld niet te zien in Vlissingen. Vanwege corona ging de strandcross niet door. Maar dit jaar komen de crossliefhebbers weer aan hun trekken. Het is voor ons als vereniging de grootste wedstrijd van het jaar. Ja, we kijken er altijd erg naar uit. Vorig jaar zaten we er heel dichtbij om het wel te kunnen organiseren. Maar toen op het laatst toch nog weer de pandemie die de kop opstak. Ja, dat was heel erg jammer. Ja, nu des te blijer zijn we nu dat het wel door kan gaan. Het waren 2 zware jaren voor de Vlissingse motocrossvereniging, waarin corona ook bij hen sporen naliet. We konden helaas geen wedstrijden organiseren, of tenminste minder wedstrijden organiseren. Dus in zoverre hebben we er wel wat last van gehad, met betrekking tot de strandcross. Ja, dat dan weer niet. We zijn wel op zoek gegaan naar andere vrijwilligers. Er haken wat vrijwilligers af, maar gelukkig ook een hoop enthousiaste nieuwe vrijwilligers. Ja, daar zijn we wel heel erg blij mee. Het succesvolle concept van de strandcross blijft hetzelfde als de voorgaande jaren. Want het evenement trekt immers duizenden toeschouwers. Lampio is dit jaar extra trots, want aan de start staat een wereldkampioen. En dan is het wachten op Nancy van der Ven uit Vlissingen. Hier komt ze over de finish. Geen mooie sprong, maar langzaam en daar is het besef ook. De wereldtitel, eindelijk na 10 jaar crossen, is binnen. Het is gewoon een thuiswedstrijd en ik was ook door de organisatie gevraagd of ik mee wilde doen. Ik vind het een superleuk evenement. Ik hou van strandcrossen. En ja, zeker nu je wereldkampioen geworden bent om voor je thuispubliek ook een keer te rijden. Van der Ven reed dit seizoen onder meer wedstrijden in Italië, Turkije, Spanje en Portugal. En nu staat ze als wereldkampioen aan de start in Vlissingen. Maar dat betekent niet dat ze ook voor de winst gaat meedoen. Ik had echt zoiets van, ga ik het wel doen? Want ja, je bent natuurlijk net wereldkampioen geworden. En hier zo rij je tussen de MX-1, dus de zwaardere motoren, eigenlijk met een lichtere motor mee. En dan kijken mensen misschien hier een beetje van, oh, zij rijdt helemaal niet vooraan of zo. Dus ja, dat was iets wat me misschien wat wel even door mijn gedachten is gegaan. Nog even terug naar voorzitter Lampio, want hij kan niet wachten tot zondag de strandcross begint. Als die hekken naar beneden gaan, wat denk je dan aan? Ja, dat gewoon een mooie dag crossplezier voor iedereen. Dat is het voornaamste. Dat iedereen het naar zijn zin heeft, mooie wedstrijden. Hoop een beetje goed weer natuurlijk, dat maakt het feest compleet. De finale van de belangrijkste klasse van de strandcross begint zondag om 4 uur. En dan weten we wie na 3 jaar de opvolger wordt van deze Lars van Berkel. Het begon net als gisteren grijs en regenachtig vandaag. Vanmiddag draaide de wind en werd het droger. Het werd 15 tot 17 graden. Morgenochtend zitten we nog opgescheept met een paar buien. 's Middags opklaringen, wel iets meer wind dan vandaag.
En tot slot nog even naar Amsterdam. Daar werd vandaag een levensgroot beeld van Annie M.G. Schmid onthuld, de Kapelse kinderboekenschrijfster. En zo zie je standbeelden maar zelden. Het is gemaakt van 22.000 Lego-steentjes. In het Vondelpark staat het. Maar daar blijft het niet lang staan, want Lego kan niet heel goed tegen wind en regen. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond.